lezen, dat is op dit moment landelijk natuurlijk ook heel veel in het nice. Het lezen gaat achteruit, ja, bij de jeugd, bij de volwassenen. En ja, wij beginnen het bij de band. Dus wij zijn echt heel wat bezig met de bibliotheek om samen te werken met de squallen. Om de band echt het plezier in lezen weer rond te gaan. Ik hoop dat niemand hem gelezen heeft. Normaal hoop je dat iedereen hem gelezen heeft. Maar vandaag hoop ik dat niemand deze nog kent. Heeft iemand Lasergame al gelezen? Yes, oké. Gaan we het daar uitgebreid over hebben zometeen? Wij gaan een scrouwersbezoek regelen vanuit een project dat wij mee bezig zijn, waarin dat wij 20 squallen onjekje bij de aanpak de bibliotheek op school. En ja, een van de cadeautjes bij die subsidie is dat wij scrouwersbezoeken regelen mee op al die squallen. En daar is Maren Staffels as we speak mee bezig. En ik besloot hem een rol te geven in mijn verhaal. Dus ik schrijf nog steeds over mensen die ik niet zo graag mag. Ik vond dit wel heel leuk. Omdat het iets anders is dan anders. En ik hou ook wel van spannende boeken. En ik vond het ook wel heel leuk, want anders is het nu om dit tijdstip altijd rekenen. De eerste. Jij denkt dat ik geen 9 jaar oud was toen ik dat maakte. Denk je jonger of ouder? Ouder. Nee, dit feitje was wel goed. Ik was 9 jaar oud toen ik mijn eerste boek maakte. Dus we hebben er 2 over. Ik merk soms dat op scholen, er wordt natuurlijk steeds er wordt gewoon minder gelezen. Dat is algemeen bekend. En ik denk dat het heel fijn is voor kinderen om te zien waar die boeken over gaan, waar ze vandaan komen, hoe je aan ideeën komt. En je verlaagt eigenlijk op dit moment gewoon, je verlaagt de drempel. Dus ze gaan sneller het boek pakken waar je het over hebt gehad, want ze weten waar het over gaat en hoe spannend het is. Dus ik wil ze gewoon laten zien hoe tof lezen kan zijn. Dat is mijn doel. En lezen jullie zelf eens boeken? En ja, en elke dag sowieso lees ik wel. Ik lees heel veel dagboek van een muts. En nu ben ik bezig met Harry Potter. En Harry Potter en Donald Duckjes.